Ik ben zo in China. Wauw, kijk, het lijkt op het Rode Plein. Echt waar? Ja, echt serieus. Serieus, schitterend. Schitterend. Kom maar naar me toe. Meneer, voor ons maar. Kom maar naar me toe. Adel, kom maar, gaat u maar, mevrouw, gaat u maar. Ja. Adel, oké. Dank u wel. Schitterend, prachtig. Mooi, hè? Ja, helemaal mooi. Mevrouw, mag ik u wat vragen? Komt u dichterbij? Waarom ziet u er zo fantastisch uit? We wonen in Suriname. En Suriname beschikt over heel veel mooie mensen. Het is een bevolking van Chinezen, Indianen, Javanen, Hindustanen en Creolen. En vandaag op Chinees nieuwjaar bent u op zijn Chinees. Yes, dank u wel, omdat we ook een deel van de Chinese gemeenschap zijn. Ik kan me voorstellen dat mensen, u bent bedolven onder complimenten, want u ziet er adembenemend mooi uit. Hebt u veel complimenten gehad? Boordevol. Boordevol, schitterend. Nou, ik geef u namens de kijkers van Kulturo TV Internationaal ook een compliment op deze dag van de nieuwjaarsdag van de Chinezen in Suriname. Ja, dank u wel. En wat ik wil zeggen, een happy Chinese New Year voor alle Chinezen van Suriname en ook voor de rest van de bevolking. Dat is heel lief, dank u vriendelijk. En ik wens u heel veel bogo, Tongingkou Sang, zoiets. Chinees, de ondervoorzitter van Tongingkou Sang heeft tegen mij gezegd, dat is meneer Lee, hij heeft gezegd geluk en gezondheid. Ik wens u heel veel geluk en gezondheid toe. Hartstikke dank. Alsjeblieft. Goed, kijkers en luisteraars van Kulturo TV. Dag. Ja hoor, gaat u langs. Ja, het lijkt helemaal fijn. Dag. Goed, dames en heren kijkers, hier heb ik dan een ontzettend belangrijke vrouw. Behalve dat vandaag nieuwjaarsdag is van de Chinezen. U weet, we leven in een tijdperk waarbij de vrouwen in Suriname het hef in handen nemen. De president is een vrouw, mevrouw Jennifer Geerling-Simons. Maar behalve haar, zij geeft het voorbeeld en een heleboel andere vrouwen nemen het voorbeeld. Deze jonge vrouw naast mij is een van de vrouwen die heeft besloten, bepaald, beslist en is naar voren getreden. Ze is woordvoerder, een beetje adviseus, geen woordvoerder, maar een beetje adviseus van een minister. Goedendag, ik ga u geen moeilijke dingen vragen voordat de minister boos wordt. Maar hoe gaat het met u vandaag? Goed, helemaal goed. U bent vandaag speciaal voor Chinees nieuwjaar hier te Tongingkou Sang. Ja, helemaal, omdat het een belangrijk feest is. Suriname is we zijn een samenleving dat bestaat uit vele aspecten. En ik denk dat het heel erg belangrijk is dat ik hier ook aanwezig was. Ook een beetje als vertegenwoordiger van minister Sang. Dat is de minister van Oro. Ja. Hij is een beetje onder druk, hè? Hij is onder druk omdat hij hard werkt. Hij werkt hard, ja. Hij werkt hard, hij is eerlijk. En het vervelende is dat er zoveel is achtergelaten dat wij moeten oplossen. Dat het werk hard te doen is. En weet je wat het is met de mens? Is dat de mens soms, we hebben haast. We willen dat dingen heel snel opgelost worden en dat dingen heel snel gedaan moeten worden. Maar er is zoveel gedaan, er is zoveel misgedaan. Er is zoveel, ik wil heel voorzichtig praten. Misschien kunnen we 2 stappen opzij doen, zodat de mensen met de kinderwagen voorbij kunnen. Ja. Komt u maar. Ja. Komt u maar. Ja, gaat u gang. Er is zoveel financiën die bestemd waren om werken te doen voor het ministerie. Die zijn niet goed gebruikt en hij moet het oplossen. Hij is er maar 6 maanden, we staan naast hem. En een van de belangrijkste redenen waarom ik naast minister Stephen Sang sta, met nog meer mensen. Heel veel mensen, want hij is geliefd. Hij wordt gedragen door de gemeenschap. Hij wordt gedragen omdat hij eerlijk is. Hij is oprecht, hij is eerlijk. En hij wil werken voor Suriname. We hebben er niets aan om Suriname te vernietigen, want daar hebben we er niets aan over. En daarom zijn we ermee bezig. We werken hard, we werken keihard. Maar we vragen aan de mensen dat ze een beetje geduld hebben. Elke straat heeft een probleem.
Ja, klopt. Ja, toch? Klopt. Mijn Iedereen- straat, de Ambastraat. Ja. Je wil niet erin doodgevonden worden. Snap je? Zo erg is het. Ja, maar... Kunt u dichterbij? Ja, ik kom helemaal dichterbij. Ja, graag. Weet je, voordat ik in het technische gedeelte kwam, dacht ik ook van... Het is even asfalt gooien en even een gat dichtgooien. Maar dat is het niet. Er zijn heel veel gelden gaan ermee gepaard. Er zijn aanbestedingen, er zijn zaken die gedaan moeten worden. Er zijn gelden die aangevraagd moeten worden en dat moeten we oplossen. Waar ik trots op ben en waar ik heel blij mee ben, is dat ik sta naast een minister die eerlijk is. Een minister die integer is. Een minister waar wij nu op dit moment bezig zijn om al die mensen die 5 jaar lang het land hebben benadeeld voor miljoenen, dat we dat oplossen. Maar we doen dat niet alleen, we gaan het gewoon oplossen. En we gaan verder. En ik ben daar trots op. Ik denk dat het hele Surinaams volk nu achter je staat Helemaal. en een applaus geeft van wat je Ja. gezegd hebt. Ik hoop dat het minister Chang, Stefan Chang, Ja. lukt om daadwerkelijk schoon schip te Zeker houden bij weten. zijn ministerie. Ja. U heeft uw fantastisch mooi leven in het buitenland opgegeven uit liefde voor Suriname, om hier uw Helemaal. krachten te geven. Helemaal. Complimenten daarvoor. Ja. Maar nu kijken de kijkers die vragen zich, ja, maar hoe heet ze nou? Mijn naam is Chiquita Vinkwolk. En ja, dat is mijn naam. Oké. Ik ben er voor Surinamer, ik ben een Surinaamse. Het maakt niet uit waar je hebt gewoond, waar je bent geboren, waar je bent. Maar ik denk gewoon uit liefde voor je land. En we moeten nu gaan werken aan generational wealth. Generational wealth is ook voor ons. Ablaka Buba. Nee. Toch? Ah, oké. We hebben het nodig, toch? City. Oké, Ablakabuba, Grantangi. Alsjeblieft. Grantangi, ja, dan kan ik Ja. je aan. Zeker weten. Ja. Ja. En Oké. heel boos voor succes. Ja hoor, dankjewel. Welkom. U ziet het, dames en heren kijkers van Cultuur TV Internationaal. Ik heb u al gezegd, het lijkt op het plein van de Vrede, Rode Plein in China, als u zo achter me kijkt. Deze mevrouw heeft gezegd dat no matter where you are, no matter when you're born, Suriname is je land en als je van je land houdt, dan ga je je land ondersteunen, ga je helpen, ga je dingen doen om je land vooruit te brengen. Zo denken wij van Cultuur TV ook. Daarom ben ik hier om u getuige te laten zijn van dit gebeuren in Suriname, Chinees nieuwjaar. Ik hoop dat met al mijn tekortkomingen en al de andere tekortkomingen u toch hebt kunnen genieten van wat we voor u vandaag hebben gedaan. Want één ding staat vast. Wij doen het met liefde. Cultuur TV als station Peunele. Dus wat u krijgt is wat het is. En niets anders. Bedankt voor het willen kijken. En tot de volgende keer zeg ik dan maar weer. Dag. Dag. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tambum fui ala. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden
brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. www.kulturu.com for the generation them.